dat je kijkt. Vandaag is deel 4 of 5 van Wat Ruiters is Denken. Met specifiek, wat als jij een paardenmeisje bent en je een vriendje hebt? Wil je nou zien hoe dat in godsnaam afloopt? Blijf dan kijken naar deze video. Kijk even af voor de behind the scenes en de bloopers. Laters! Hey, mag ik ook een chipje? Wat vind jij eigenlijk leuk? Nou ja, ik ben niet zo heel kieskeurig, zolang het maar man en massage is. Kijk! Oh! Oké. Okay. Kom eens! Ja, ik heb een nieuwe auto gekocht. Dikke 50 euro, jongen. Oh, ik zie het. Mooie bak, man. Nou, die was zo duur. Die 50 euro. Ja, ik heb echt niet betalen, joh. Nee. 50 euro, dat is echt niks. Weet je wel, dit jasje, die was echt 150 euro. En die broek ook, en die laarzen, 300 euro. Je wil niet weten. Jij met je bak. Kijk, ik snap dat je er blij mee bent, maar... Duur? Nee hoor, ik tik het zo af. Wat een paard is pas wel duur, joh! Die hebben 50 euro, joh! Doe even normaal! Doe gewoon even normaal. Ja, ik heb inderdaad een vriendje en hij is echt... super lief. De relatie is ook vet goed. Alleen, hij heeft het niet zo met paarden. Dus hij liep me nogal aan de weg hier met zijn nieuwe auto. Dus ik heb hem even in de stal gezet. En dan kom ik hem morgen wel weer opzoeken. Want ik was hem best wel zat eigenlijk. Hey, hoe vies het daar is. Hey. Ik ga even een kruiwagen pakken. Is goed, ik wacht hier. Oh. Ik ga even een kruiwagen pakken, goed? Nick, wat doe je? Nienke! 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 Maar ik wil het niet uitmaken, maar... Ja, hé, ik moet toch mijn hobby blijven doen en... hij krijgt zijn eten wel en hij heeft wel water, dus morgen komt hij gewoon buiten. Dus dan is alles goed.
Ja, en toen kwam ik in de stal en toen was hij ineens weg. En ik dacht echt, het was trouwens wel de dag erna, maar ik kwam gewoon heel veel tussendoor en hij snapt dat niet. Hij snapt me gewoon. Mitchell? Mitchell? Ik kan er toch niks aan doen? Dat ik aan mijn paard denk in plaats van hem? Daar kan je toch niks aan doen, of wel? Maar goed, toen was hij ineens weg en was hij boos. En nou, ik had hem gebeld en hij was boos en ik dacht echt... Mitchell! Ja? Waar ben jij nou weer dan? Of het paard of jij? Hoe? Dit kun je niet maken. Hoezo? Pardon? En toen zei hij of hij ging eruit, of het paard moest eruit, of hij ging weg. Ik mis hem wel hoor. Ja, dan sloot ze hem op in die stal. Ja, wat moet ik dan? Ik dacht, dan ga je de muis. En gelukkig kon naar de retraat. Dat hij gewoon vastgezet in die stal, joh. Dat is toch hartstikke eng. Nou, dus ik ben eruit gegaan. Zij heeft mij gebeld. Ik heb gewoon gezegd, het paard gaat eruit of ik ben weg. En toen maakte ze het uit. Hoe dan? Je bent toch veel beter dan het paard. Jongens mogen niet huilen. Bedankt dat je hebt gekeken naar deze video. Heb je dan nog meer suggesties? Laat het even onderin in de reactie. Wij maken graag nog een wat ruiters denken deelachtig iets. En dat kunnen we niet doen zonder jullie comments. Die hebben wij hier heel hard voor nodig. Als je dit nou leuk vond, vergeet de video niet te delen met je vriendje. Want wie weet staat hij binnenkort wel op straat. Misschien wel. Misschien wel. Nooit, hè? Met zijn coole skelter. Sonny is verraderlijk. Johnny is verhaal. Ja, wat is het? Kijk hoe het kom eens hier draaien. Nee, dat kan niet. Mag ik een paard maken? Oh, nee. Of alleen snel? Alleen snel? Ja, alleen snel. Nee, gewoon op je paard. Nee, ik ben helemaal paard. Ja. Oké, wacht gewoon. Raakte die je echt? Nee, echt. Raakte die je echt? Oh nee, maar even op mijn kop zo tegen mijn kind. Hé, Max, goed gedaan, onze acteur. Oh. Oh, dat mag niet. Geef hem nog eens een kusje. Kom eens. Wat doe je nou allemaal? Ja. We zullen even een bal zoeken. Ik had er niks van. Joppie! Hallo! Hi, Joppie! Barriolo is op! Hup, hup. Wat was dat, vogelpoep? Die duim! Oké. Maarten gaat de skelter! Is die vies?
Oh, Barry, sorry. Oh ja, Barry! Barry, niet doen!